fijn om te horen van jullie dat jullie het allemaal fijn vinden om hier te zijn. Hoe vinden jullie de Beekse Bergen? Ja, fantastisch. Wie van jullie is er bij de musical Dr. Doolittle geweest? Jij. Hebben de anderen die niet geweest zijn wat gemist, ja of nee? Ja, en daarom zijn we heel blij dat we vandaag hier nog wat kunnen gaan doen. Uit de musical van Dr. Doolittle. En laat ik jullie eens even iedereen voorstellen hier. Kijk, dit is de hond Jip. Lammer. Ja. En kijk eens, en daar is Gup, mijn varkentje. Ze vindt het heel leuk dat jullie er zijn, zegt ze. Nou, en dat is Matthew, mijn makkertje. Ja. Dag, kinderen. Dag, kinderen. Ja. Hij komt eigenlijk uit Puddleby. Daar komen we allemaal vandaan, maar we praten heel goed Hollands, hoor. Ja. En dan hebben we, hier hebben we Tommy Stubbins. Hi. Hoi. En Nikki Stubbins. Hallo. Hallo. En dit is Alexandra. En dat is Emma Fairfax. Goedemiddag. En dan... Oh, mijn papegaai. Papika. Sorry. Ik bedoel natuurlijk... Hallo allemaal. Nou, dan zeggen jullie even... Hallo. Ja, heel goed. Nou. We pakken gewoon ergens het verhaal op. Het speelt zo 150 jaar geleden, zeg maar drie opa's geleden. In Engeland, in het plaatsje Puddleby. En dit zijn een aantal spelers daarvan. En dit is de speciale Dr. Doolittle stoel. En jullie weten, ja, rustig maar. Jullie weten dus dat Dr. Doolittle kan praten met dieren. En hoe is dat nou gegaan? Op een dag, ik word wakker en ik ben verdrietig. En ik had weer ruzie gehad met iemand. En ik vraag aan Polynesia. Polynesia, weet jij nou hoe dat komt? Dat ik altijd ruzie heb met mensen. En nooit met dieren. Dat komt, lieve man. Omdat je meer van dieren houdt dan van mensen. Ik begrijp dieren. En dieren begrijpen mij. Maar waarom word je dan geen dier? Een man die praten met dieren kan. Wat verrukkelijk. Praten met een kat in Siamees. Ik ga op stap met één of twee leeuwen, walrussen en zeeleeuwen, naar een vegetarische Chinees. Ik hoop maar dat ik op cobra's leer. Dat schijnt slecht te zijn, dan alleen liever chimpansee. Ik hoop maar dat er ook een hen is, die fan is van dat tennis. Oh, die dieren kakelen ze. Thank you.
Of kunnen ze niet dansen?